Ja, we staan bij Carglass. De camera die is draait zeker. Nou, dat zie ik in de montage zie ik dat wel even omzetten. Maar dus Knaus die hier dat wie toen in Luxemburg gebeurd heeft verleden jaar. En die had toen ja, hoe iets ook een Bastintruut natuurlijk. Ik denk dat niet meer over het beurt komt. Maar die hier een Bastintruut. En nou, die Bast die is langzaam groter geworden. Het is nu in ieder geval, er komt naar routine, dus hij zit in de werkplaats. We gaan op pad, Marcus Knaus. Wat is het mooi dat je met allen je met joggen. We hebben alles in de kastjes en nu fietst je achterop. De tank die zit vol diesel, dus de gas die kind erop. We gaan op pad, Marcus Knaus. Wat is het mooi dat je met allen je met joggen. We hebben alles in de kastjes. Nou, je staat er. Dus Knauske is er ook bezig met de ruiter uithaling. En natuurlijk ook een specialistisch werkje. Maar dat doet er mijn touwtje de bidel. Nou ja, goed. Ieder zijn vak, hè? En hij kent het heel goed. Het nieuwe ruit leidt ook kleren inmiddels. En ja, dat kende daarnaast niet. Dus daar is het. Daar. Ja, leidt het. Nee? Nee, helaas. Verdikke. Zieke ster had hij om geld. Ja.
Jij wilt die kant, denk ik? Dat moet je ook hebben. Weet je zeker? Nou, je zet er naaie ruitenwissers op. Ik had naaie ruit besteld met een nano coating. En dat is een beetje wat wij vroeger hingen, dat weer Rain X. En dan waait het beter de saf van af. Nou, dat zit er dan ook weer op. Dus nou, volgens mij zit dat een ier of zo. Of langer, ik weet het niet eens. Maar in ieder geval, naaie ruitenwissers erop, dus dan is het weer helemaal compleet. Dan heb ik een heel seizoen vooruit. Had er net een standje aangelegd op een dik te maken. In ieder geval, de ruitenwissers komen er nou op en de nano-coating zit aan zo doen. Hij is meewerker van de maand, die had aan nog een klusje. Hij moet er aan nog een dakruit inzetten van Volvo EX30. En dat is zo'n compleet glazen dak. Dus nou, hij zult het er nu dagen zetten en vindt het leuk werk. Nou, je leidt het in ieder geval, het is een baas ding. Zo, dit is hem. Nou, dat is het complete dak van de Volvo. Dus die moet er even in. Nou, daar had de rest van de media had er daarvoor. Zei er. Dus ja, vind het leuk. Uitdaging. Nou, de knaus is zwart kleden. De nano moet er even op. De nieuwe ruitenwissers had er dan ook correct op zet. En dan, ja, dan kunnen we op naar huis. Hè. Dan ben we weer klaar voor het hemelvaartweekend na je weekend. Want dan gaan we natuurlijk met de smetjes op paard. En dan, nou ja, dat zijn mooi wel weer zien, die avonturen. Voorlopig wachten we even de kitties wat u droeg in matten. En ja, straks zei de nano-coating mat er even op. Waarom zeg ik altijd nano-coating? Nano-coating. Nou, even wachten nog.
Nou is Knaus dus klaar. En, hij zal eens even nog nijsje en naar Rutte erop. En hoe meer ik dat er met die spuitbus, dat er dan de nano erop bracht. Maar die nano had er de vorige tijd dat erop zet. En ik zei dat er een hier zit. Nou ja, de verwachting is dat een jel hier zit. Maar goed. In ieder geval, hoe dan ook, alles zit erin en ziet er mooi uit. Nou, het ruit zit erin. Mooi helder. Dus we rijden hier maar bij. Nou, ja bleed, ik bleed. En gier in de bandjes. Ja, en dit wie hem weer, de vlog. Leuk dat je hem weer zeggen, jongens. Doe even een toenke, hè. En vooral voor Jaap dan, want wat een super service. Hey, tot de volgende keer, want dan ben we weer op paard. We gaan op paard, Marcus Knaus. Wat is het mooi dat je met allen je met joggen. We hebben alles in de kastjes en nu fietst je achterop. De tank die zit vol diesel, dus de gas die kind erop. We gaan op paard,